Hallo sappige van JustUsPerkamentus, welkom bij een gloednieuwe video van de top 10 soundtracks. En deze keer gaan we de Orre regio doen. De Orre regio is van Pokémon Colosseum en Pokémon XD. Toen ik jong was, nou ik ben nog steeds jong, maar toen ik 8 jaar oud was, was Pokémon Colosseum en Pokémon XD waren echt de shit. En ik heb ook iemand gevraagd om mij te helpen met het maken van deze top 10. Namelijk Anouar van Totally Utopia. Die is ongeveer net zo oud als mij. Die is van dezelfde generatie. Dus die weet ook heel veel over deze games en over zijn muziek. Ik heb er in ieder geval alvast heel veel zin in. Ik hoop jullie ook. En we gaan nu beginnen. Op nummer 10 hebben we gekozen, jongens, titelteam. Dat is zeg maar als je te lang op het mainscherm staat. Dat je dan gelijk een soort introductie gaat krijgen van wie de hoofdpersoon is en wat je gaat doen en zo. En dan krijg je een soort inkijk van wat je kan verwachten in de oorregio. En de muziek is gewoon geweldig. Al die fucking geweldige Shadow Pokémon en zo. Daarom heb ik dat als nummer 10 gekozen. Op nummer 9 staat Cipher Peon Battle van Pokémon XD. Ik vind dit echt zo'n heerlijke battleteam. Ik vind dat ze dat sowieso bij Colosseum en bij Pokémon XD heel goed hebben gedaan, de battleteams. En deze vind ik zo vet, dus daarom dat ik deze heb gekozen als nummer 9. Gaan we gelijk doen aan de nummer 8. Nummer 8 is main menu. De main menu is dat je zeg maar in het menu zegt waar je kan kiezen continue, new game, options en enzovoort. Dus dat is gewoon geweldig, want het geeft je dan zo'n blij gevoel van yes, ik kan eindelijk verder met mijn game. Ik ben eindelijk terug van school en dan kan ik lekker verder gaan spelen met mijn Pokémon's. Dat is gewoon geweldig. En op nummer 7 staat A Gate Village. Ik vind deze muziek zo sereen, zo rustig. Ik vind het heerlijk om naar te luisteren. Het geeft me ook een beetje een Wild West gevoel. En dat vind ik ook geweldig. Dus dat daarom staat deze op nummer 7. En dan gaan we gelijk door naar nummer 6. Nummer 6 is The Normal Battle. De battle, zeg maar, als je gewoon tegen een trainer gaat vechten, als je Shadow Pokémon zo heeft. Die team, jongens, is gewoon fucking geweldig. Ik heb nog nooit zo in mijn leven zo'n geweldig team als die gehoord. Van The Normal Battle. Klinkt gewoon zo van, jij bent nu in een wedstrijd, een Pokémon wedstrijd, een match. Dus jij gaat nu vechten met Shadow Pokémon. Dat is gewoon geweldig. Op nummer 5 staat Mount Battle. Mount Battle, dat idee vond ik zo vet. Je hebt gewoon 100 challenges die je zeg maar moet verslaan. 100 battles die je moet gaan bevechten. En dan heb je die Mount Battle zeg maar verslagen. En ik vond dat liedje wat je hebt als je daar loopt, vond ik zo vet. Dus vandaar dat deze in mijn top 10 staat en op nummer 5. Dan gaan wij gewoon gelijk door naar de ene laatste. Dus nummer 4. Nummer 4 is Phoenix City. Geloof het niet, jongens. Ik zei vroeger altijd Penis City. Omdat ik klein was en ik niet wist hoe ik dat moest uitspreken. Dus lach me niet uit. Phoenix City. Geweldig, rustgevende muziek. Zo van, je bent in een stadje gekomen dat gewoon erg... hoe heet het is? Rustgevend. En daarom heb ik dat als nummer 4 gekozen. Op nummer 3 staat C4 Syndicate. Ik vind dit zo'n lekker liedje en vooral omdat het een versnelde versie is van een liedje wat al eerder in de game komt. Ik vind het altijd heerlijk om een beetje op te jammen. Ik vind het geweldig. Deze staat daarom op nummer 3. Nummer 2, Cypher Fion Battle. Als jij deze muziek niet leuk vindt, dan ken ik je nog oprecht gewoon niet. Zo geweldig is die muziek gewoon eenmaal. En dat is, het geeft gewoon het gevoel, ja, jij vecht tegen een evil, evil team gewoon nu. Jij moet die Shadow Pokémon gaan vangen, terugvangen van de evil mensen. En de muziek zegt van ja, dit is de shit. Nu ben jij bent in de battle tegen Cypher, de evil team. En op nummer 1, hoe kan het ook anders, Marrer Beach Retro Groove. Ik vind dit zo geweldig. En dit is ook wat ik me altijd heb blijven herinneren. Heel veel dingen van Colosseum zijn wel een beetje weggevaagd, maar Marrer Beach kan ik me altijd nog zo goed herinneren. Ik vind dit een geweldig liedje met zijn Ludicolo's. Fantastisch. Vandaar deze op nummer 1. Geniet er nog eventjes van. Ik wil jullie bedanken voor het kijken van deze geweldige aflevering weer van de top 10 soundtracks. Bedankt voor het kijken jongens, op plaats 13 van Milan. Ik ben benieuwd wat er de volgende keer gaat gebeuren. Want dan ga ik natuurlijk weer een soundtrack video maken. Maar misschien wel deze keer wel niet van Pokémon. Ik heb het nog niet helemaal bedacht. Maar jullie kunnen het in ieder geval wel terug verwachten. Want ik vind het een leuke serie om te maken. Ik wil jullie bedanken voor het kijken van deze aflevering. En ik wil Anouar van Totally Utopia nogmaals bedanken. En dan zien we jullie de volgende keer. Adios amigos.